Hij had hem ook, ja. Dat in week zou je ouder worden. Ja. Dat ja. We zouden gewoon met wel maken. Maar het spiet me wel. Ja. En maar mij bloeien. Een opval, wat hebben we net dan? Dat is weer net van deze tijd. Nou ja, dat is goed mooi nummer. Ik ben dit jaar 62 geworden. En de handel wordt wat minder en het lichaam wordt wat minder. Dat ik wil er helemaal maar stapje. Ik zie er echt nu dat er wat meer thuis is. Want ja, hij is nou weinig thuis. Maar als er thuis is, dan is het er voor 100%. Dus ik heb een prachtman erom. Maar straks is hij hem altijd een nommetje. Ja, nou, als er vervelend wordt, dan vind ik een putje van hem uit en dan gaat er even. Maar graag kokkerellen. Dus Ja? dat is mijn hobby, ja. Eten zeer is mijn hobby, ja. Ja. Dus ik word een Als beetje... ik begin te groeien, dan is het Dan mag je rekenen, ik word de huisman een beetje. Maar ik wil net bij het maatje hek zijn. Zet je ook maar. Appels. Appels, de Elstars. Ja, maar. Ja. Nou, ik vind het altijd wel noffelijk als ze bij je komen met spul. Hoe het met slepen, hè? Maar ja. Germ die achter het zijn tijd nog komt. Nou, ik heb... Nee, dat is ik een eerste vereiste. Twee altijd kwaliteit. Oké. Weer wel eens een sinaasappelpijs die we voordienen, maar dan heerder dezelfde ik altijd. Nee. Kwaliteit, dat was de reclame van de jaren wat ik erin te boeren. Nou, dat weet wel. Ja, maar ik was net niet hier, hè? Ja, is nou te laat. Nou, we zien het wel. Het beste. En wat zul je ook meest missen? De mensen en het contact met de mensen, dat was wel altijd een heel geweldig. En dat vond ik. En dan kwam ik thuis maar verhalen. Ja. Nou, die hier dat en die en dat, waarop wie dat werd. Ja, want hij had ik wel echt voor het verhaal. Ik dat, maar dat maat ik. Dan bleef ze zoen. Ja. Thuis eten. Die ziet het. Ja? Vooral gringeten, hè?